Maar we gaan naar Heerenveen. Zo Foppe te gaan nog een beetje als je zin hè, bij Heerenveen? Nee, want Foppe wilde natuurlijk als redder des vaderlands dat ene seizoen doen. En het is, ja, ik heb hier eerder gezeten en ik ben geen groot fan van Foppe. Want ondanks alle goede dingen die hij heeft gedaan, vind ik het ook een intrigant. En een man die zijn opvolgers niet heel erg netjes heeft behandeld. Althans niet allemaal. Nee, dit had... Waaronder Dwight Lodewegers. Ja, maar elke trainer die na hem kwam, vond hij niks. Daar kwam het uiteindelijk op neer. Maar dit had elke trainer die Lodewegers had moeten opvolgen halverwege het seizoen ook zo gedaan. Keurig randje, linker, rechter rijtje. Geen na-competitie halen, niet in degradatiegevaar. Kleurloos. Ja, kleurloze middenmotor. En ik ben er blij om. Vooral voor zijn opvolger. Want die kan met een soort van schone lei beginnen. Maar stel dat Foppe vierde was geworden met dit elftal. Ja, dan, en volgend jaar wordt de volgende trainer 8e. Dan is het weer een prutser. Dus ik vind het wel goed voor zijn opvolger dit eigenlijk. Heb Jan een punt, Visto? Is het toch een beetje een intrigant? Is het altijd wel lastig om Foppe op te volgen? Dat sowieso, hè, want wat bestuurlijk geldt van Riemer, dat geldt voor een trainer wel een beetje bij Foppe natuurlijk. Dat iedereen kritisch bezoen wordt. Net alleen door Foppe zelf, maar ik toch iedereen. Ik vind wel dat oude wedstrijden bewezen hebben dat Dwight Lodewegers net het probleem is. Hè, want die zo wat de software, et cetera, et cetera. In het begin dacht ik van nou, Foppe die had wat wisselingen. Hè. Sint-Juste op het middenveld. Van de berg naar achteren helle. Ik denk van nou ja, hij zit er wezenlijk origineel. Maar ik denk dat de conclusie wel wijzen kan dat misschien is Hans Vonk wel de Henry van der Vecht van Heerenveen. En heeft hij gewoon een hele matige selectie samenstelt. Ja, pas maar op. En dat is misschien het grootste probleem. Dat mag je dan weer net zeggen, hè? Dan werd Verbeek weer boos. Van IJzinga die hier in muziek iets net hoe Vonk. Maar het gaat er natuurlijk om bloedvonk naar dit seizoen. Dat is natuurlijk ook een belangrijke vraag. En die zien werk goed, die krijgt wat andere sites. Nou, dat kast hij Alfred. Ja, nou dat kast hij zeker Alfred. Maar dat mag we dan weer net zeggen van sommige mensen. Dan denk ik, ja, waarom niet? Het is toch een enorme matige selectie. Ik bedoel, natuurlijk. Ze hebben hegere doelstellingen, meer geld als Cambuur. Ja. Maar welke speler op Larsson nou die nou op dit moment een beetje Zenelli. Ja, maar goed, die is krek aan. Het is los zand. Het is helemaal niks. Maar Vonk gaat dus ook gewoon niet blijven. Ik bedoel, dat voelt toch iedereen aan zijn water aan. Hij zit er net goed op bij de OSSH, de ondernemerssociëteit. Hij zit er net goed op bij de ondernemingsrieën. Nou, ben je toch klaar bij Heerenveen? Maar hij doet Foppen, hè? Ik bedoel, hij is natuurlijk 72 op dit stuit. Dus ja, op een gegeven moment houdt het een keer op. Als je de ondersteuning ik maar de spelers. Hè? Maar in die tijd dat hij bij Heerenveen zit, Jong Oranje 2 keer Europees kampioen maken. Dan denk ik van ja, Foppen hier wel iets streeds ik naar de clubs, of naar de spelers. Zo'n Drenthe, Royston Drenthe. Ik denk dat hij nog heel tijd denkt van die Foppen, daar roen ik me echt vooruit erna. Nee, dank maar je kunt toch wel zeggen dat Foppe de Haan er nou instapt is in het belang van de club. Ja. Net alleen voor hemzelf. Nee, niet alleen, maar ik denk vooral voor de club. Hij hoopte wel op na-competitie hoor. Daar hoopte hij wel Play-offs Europees voetbal. Ja, daar was hij echt een held geweest. En nu is het is nog een held, want hij heeft heel veel goede dingen gedaan bij Heerenveen. Maar dit seizoen, ja, dat is gewoon heel matig. En er is niks mis mee. Kijk, het nadeel is, zodra ik hier bij jullie zit en zeg dat Foppe perfect is uitgewerkt, dan wint hij 3 keer op rij en dan sta ik weer voor joker. Ja. Dus, ik vind wel trouwens, de voorganger van Foppe, Dwight Lodewegers, dat hij wel heel makkelijk de kont uit de broek haalt. Ja? Of dat tenminste geen kont in de broek had. Dat is geloof ik. Dat is echt een Fries de kont steeds nog 1 keer aan. Dus de kont in de broek hellen het. Er komen een paar Cambuur supporters op het veld. Nationaal staat naar Heerenveen. Dat hij daarheen ging zo. Hij houdt vandaag op de Cambuur. Bij Heerenveen zult hij het even net meer zitten, omdat hij de zaken toen nog krijgt. Hij is vandaag verdwenen. Ja, dat vind ik wel jammer. Maar dat maar die Cambuur, dat Heerenveen ben ik wel maar niet eens. Ja. Want hij had een handje van dat hij zelf te vaak snel zei van, nou, bevalt me net het beste. Die er bij NEC ik. Ja. Maar dat maar die Cambuur supporters, dan hier ik zijn van, nou, zoek het lekker uit. Nee, zoek net van, maar goed, het is voor mij heel makkelijk te zeggen. Ik ben een vrouw, hè, misschien had die wel zijn van... Maar is het de schuld van de selectie en dus van Hans Vonk? Of is het gewoon, krijgt Foppe het gewoon net onder praten en laat het onder trainer? Beide. De selectie is niet slecht. Maar de selectie is net goed genoeg. Maar de spelers zelf vergeet je dan even. Ik bedoel, die bent toch echt matig? Ja, maar mentaliteit is ook een ding. En die paar wedstrijden die ik van Heerenveen heb gezien, hebben ze niet het gras opgevreten, zeg maar. En daar hou ik daar als Feyenoord natuurlijk erg van. Dat deed Feyenoord in de goede tijd. Maar, niet is zondag. Ja. Maar nee, het is makkelijk om te zeggen Vonk. Maar het zijn toch gewoon voor mij altijd, het begint juist bij die 11 in het veld. Ja, is weer. Die hebben ook niet... maar zoals mij alles, of het nou Heerenveen is of Cambuur,
Ik bedoel, het is altijd makkelijk om een zondebok. Maar bij Heerenveen is het net alleen nog vonk. Is het ik net alleen nog foppen en dan ben het ik net alleen nog die spelers. Het is al helemaal koor. En bij Cambuur is het ik net alleen nog van de vecht. Maar is het ik iedereen. Ik bedoel, dat ben ik de jongens die het gas meer opvretten. Ik had kunstgas is. Maar en Henk de Jong koert op lijst ik niet meer ondergang krijgen. Dus als wie er ik net voortgaan. Dus daar speel je al je van die krachten, op allerlei gebieden al je krachten. Bij Heerenveen en ik op allerlei gebieden al je krachten. Nou, dat leidt te volle aan en dan verlies je een keer 2, 3 of jouw keer en dan is het hommeles. En er moet gewoon altijd iemand 18e worden, hè? Zo is het ook. Maar Zo de club is als het. Heerenveen had natuurlijk de oude hier een fieste voor broeinest van onrust geweest. Ja. Vooral bestuurlijk zien. ja, maar Maar ik dat heb trainers hebben met we vertaald te vaak te volle Ja, trainers. en ze hebben natuurlijk nog steeds het probleem, want er gaat elke maand nog zoveel meer per ton Ja. meer uit als dat er binnenkomt. Dus dan is het natuurlijk heel lastig om dat succes te boeken. Goed zo. Ja. Nou, heren, tegen dank. Gerard, Kont in de broek, Andis Bakker. En Jan toch wat leert, Graaf. Toch weer wat leert, jongens. Ons af hier Beansport op internet. Graag tot de volgende keer. Dag.